Er wordt dit hier alle dagen meer vuurwerk verkocht als de laatste jaren. Leverancier Schuurmans in Ljout had het er deze dagen smoordrok mee. Maar 15 vrachtwagen en liekevolle busjes worden de knallers en pielken aanleveren. Alles riet, alles onderwijs. We zijn vandaag 3 uur thuis. Het is weer echt geweldig. En we hebben hier echt speciaal hebben we alle mensen maar optrommelen om te zien wat dan we voort krijgen en naar de winkelier staan. Jullie dit verwachten? Absoluut niet. De laatste periode werd het elke keer een beetje minder. En wij hebben juist er echt zijn van al worden. We staan alle lijnen hier en dat is onvoorstelbaar. Het is in de laatste 4 jaar net gebeurd. Er binnen extra mensen inzet om onder vraag te voldoen. Schuurmans levert tot 350 winkels in heel Nederland. De eerste verkeerdag verkocht de Ljouter leverancier zo'n % meer als de laatste jaren. Door de crisis joegen de mensen hield het minder uit van vuurwerk, maar daar liep het nou een einde om te komen. Ja, ik denk toch dat het de meisten dat het economisch al even een beetje beter gaat. Mensen hebben een beetje vertrouwen erin. Ze willen toch de laatste dagen van het jaar naar de wat van meisje. En we moeten eerlijk zijn, het waar speelde ik mee. We gaan mooi waar gewoon. De eerste verkoopdag weer op sneun. Ja, kon het beter. Hield het meer mensen willen dat het aansteken van knallers en pielken verbinden wordt. Dat nog bleek uit een enquête van Omroep Friesland en Eén Vandaag. Meer dan de helft van de ondervregen Nederlanders vindt dat de gemeente maar een vuurwerkshow organiseren moet. Want, zeggen ze, er gebeuren te volle ongelukken. De leveranciers bent er net mee eens. Het is een grote traditie in Nederland, vuurwerk afsteken. De meesten die het zelf afsteken, die zullen het ik blauwen doen. We kennen dat wel centraal doen bij een gemeente, maar die meesten die het graag willen, die blauwen het toch doen. Dus die discussie hoe we daar net te voeren. Morgen en Audisdag zijn de laatste dagen dat er vuurwerk verkocht wordt.